Ah, Pasco, heerlijk. Hé, kon ik je dat Pasco zo doen? Ai. Hè, eindelijk thuis. Even. Ik heb deze heb ik lang naar gezocht. Eindelijk gevonden. Even kijken, die schoenen, die heb ik ook al lang. Vandalen, joh. Kost een kon het een match. Even kijken. Even kijken wat er. Oeh. Bernadise, Bontardi, Bernadise, goed gewoon. Alles goed, Bernadise? Ja, Bernadise, ik ben er thuis aangekomen. Ik ben net thuis aangekomen. Bernadise, je hebt gemist. Bernadise, vamos ver wat esta Louis Vuitton ma compra, Bernadise. Anto, Sensai, we kunnen ze marken, Bernadise. We kunnen ze marken, Sensai. Mira aquí, Bernadise. Bernadise, waarom ben je niet meegekomen, Bernadise? Oh, je moet je gebedjes doen. Bernadise, blijf even gebedjes doen. Oh, en je gaat straks naar een symposium. Nou, je gaat niet mee. Waar gaat het over, joh? Armoede. Ah, we komen armoede. Bota pober. Ami no, Bernadise. Bernadise, we moeten met een Pasco. Zo, Bernadise, we moeten een keer kerstdineetjes komen op gang. En denk je dat ik, Colin, Kangals, Korea, in hetzelfde outfit als dat outfit van vorig jaar nog. Dat ik kinderen aan het pensen. We mensen kinderen in de feest. Dat je tjule, netje. Botinko bij Bernadise. Kijk. Hoe ik ze betaald heb, Bernadise. Hoe lang woon je in Nederland, Bernadise? Niet meer dat niet zo lang hier woont, Bernadise. Bernadise, met een Primeline kaart. Na banko maar hebben we doorlopend flexibel krediet. Met een one line. Met een second line. Met een ACI, waar mijn CD komt, met DVD komt, met kostnang. Anto, dus hoe makkelijk gaat het? Rente? Bernadise, je gooit altijd door in het eten. Get a life, Bernadise. Zo'n kokobo beter. Ja, die enveloppen, ja, ze stapelen op, maar... Bernadise, heb ik niks over enveloppen, Bernadise. Niks over enveloppen. Je komt altijd met je belerende praatjes. Je bent wel een goede vriendin. Ja, ik weet het, je hebt me ook al geld geleend. Dat moet je ook nog terugkrijgen, dat komt allemaal. Bernadise, dossier nueve, Bernadise. Anja nobo, bida nobo. Get a life, Bernadise. Je begrijpt de message niet, Bernadise. Ja, die enveloppen die komen wel. Maar Bernadise, ik ga nu even mijn dingetjes passen, joh. Zo, bomessa, no? Ik bedoel, dat Lucy in Lucy. Pasco. Aha. Pasco kan je nou, Bernadise. Zie? Mi cuenta mi problema, no waribo. Zie? Is goed. Maar je boa mes. Ayo, Bernadise, ayo. Kan zijn de omla. Get on, merk me. Busca. Aqui. Ai. Aqui está mais de uma busca. Esta great. Eu mira aqui. Stan. Het moet ook eigenlijk open, hoor. Zou ze gelijk hebben. Weet je, laat me het gewoon eentje openen, gewoon puur per smaak. Wat je daar past. Nata hoop je, nata, ze zijn wel veel, hoor. Dat wordt die mensen. Ik kon eens een laakje. Ik heb een zakje daar, joh. In caso di Roma. Que saque tá? Geen nieuws, goed nieuws. Nou, zakje. Ja. Impossível. Nou, maar... Kapje por. Ik kan... Ai! Ataki deke! Kiko! Geachte heer, Schoerea, meerdere malen hebben wij contact op een gelegenheid gesteld. Beslaglegging op uw inboedel. We kunnen komen, ik heb overhoren zaken zo nodig met bijzijn van inspecteur en regiopolitie en behulp van een slotenmaker. Dan gewoon dat er in elkaar springen. Nou, en dat die niet op reageren. Allebei komende kosten zijn voor rekening. We maken geen grap, gerechtsdeelswaardig. En in caso, no importa. ¿Qué tiene también? Aquí 5, no para. Ay.
Bernie! Bernie, calamiteit, Bernie, problema, Bernie. Bernie, botingo je dami, Bernie. Bernie, tende, Bernie. Bernie, bo conoce geen grap gerucht, zwaarden zijn in caso, Bernie. Bernie, não tá bem em casa. Bernie, não tá em budel, sloten, maar Bernie, tá falando da quebra rápido. Pero tá coisa que por Bernie, não por mim, carta na que tá outro ai me quer Bernie, tá que neco, Bernie, vou pôr you do wende, ambo. Quase pia de bira aqui com Bernie, que bata papo, que bata papiando over DJ. Vamos pôr you dami, Bernie? Que bata pensar mais assim com nan? Bel, a Bel é do ponto aqui com. Betalingsregeling, bata quer mandar bij eens? Purba, Bernie? Bernie, met de serum de Bijbel back, bon? Bon, met de keer met hem goed, zie. Bon, oké, bon. Met de ben. Ai, Deus. Daqui, ainda manda gente. Hallo? Hij drove voor 1 toets, Kiko voor 2 toets. 1. Dan wacht. In caso. Ja, hallo meneer, ik spreek met Ken Call. Ja, meneer, luister, ik heb hier een dossiernummer. Ja hoor, meneer. 07100456078219 SS1. Aha, meneer, dat ben ik. Meneer, ik bel, want ik schrik wel een beetje van deze brief. En ik vroeg me af of ik met een betalings... Meneer, neem betalings... Nee, het is gewoon te laat, meneer. Meneer, weet het zeker, meneer? Meneer, als ik niet betaal, meneer... Het bedrag is wel een beetje hoog. Wat gebeurt er dan, meneer? Er staat duidelijk in de brief, meneer. Meneer, mijn inboedel komen ze halen, meneer. Meneer, ik bedoel, nou, meneer. Meneer... Nee, meneer. Meneer, waar. Nee, waar. Kijk daar. Meneer... U bent verbonden met de voicemail van... We maken geen grapsgeruksdurwaring. Laat dit aan, nee, dat is toch geen service. Nada bem, kom lang. Bel met die zet erop. Dit is de voicemail van Bernadise. Spreek je bericht in haar toch? Caramba! Bernadise, spreek je daarmee kon naar een programma. Kimi po juda. Kimi po bella hoor. Kimi po bella. Sharing nou, maar via chance que sharing já passar acaba. Dus não deve ter que ter coi boa ainda. No. Janaika met de bel. Janaika, aan de medie solution dan bekaba. Ik heb een oplossing. Zo kan ik nog eens een keer komen nog. No. Ja, Janaika, tak Colin. Colin, zie je, ik zeg, met u een probleem aqui. Janaika, ik heb een probleem, Janaika. En je moet het nu voor me oplossen. Janaika, luister. In een rap tempo ga ik alles in dozen zetten. Ik bel een snorder. Snorder komen halen, kom bij jou thuis en dan kom ik spullen bij die stad. Janaika, nu kan ik niks uitleggen. Janaika, je wilt me iets vertellen? Janaika, nu kan je me niks vertellen. Janaika, cosa que dan heb ik een probleem assim, Janaika. Wat dan heb je dan meneer Bernadise? Wat neem je speel die bieden met die andere kooi kenzen. Een favor, Janaika. Janaika, mita passer no, mita snorder, mita begela work no. Mi conanta denka no, mita interesse nan se cabo Janaika. Bota comprender cose assim, no, Janaika. Que bota in de condame no momento assim aqui. Que bota mais importante que coisa que Janaika. Me que pone me conhece que por isso nós estou aqui tá passando com o ar cultura, bota comprender? Bota nem panic, bota sinti. Bota gente. Tá aqui tá neck me. Hombre, tá quanto roubo. Se a roubo bota condame com bota in condame lá. Janaika. Bom, mita bem que conante snorder, mita bem aqui. Ayo, si. Ay, me snorder, será. Uy, saca acá. Pone acá. Y mi zapato, no me ponen. Cana. ¿Qué con aquí de acá, no? Ay, sí. Meneer Snorder, het is alleen alles in zijn geladen. Ja, meneer, u kent het adres? Laten we gaan. Uy. Que bom! Agora é gente, sim. Não sai, chega, sim. Abre. Ai, já não é que abre. Não se dá que eu sabe porta. Onde é o box? Abre box. Tu me põe com box. Põe com box. É com ele. Não, já não é que. Em caso, com as pantadas, que cabinet para me ocupar, que se não é noio. Ela aqui tá. Já não é que gerecht zoals maar com em caso com coisa. Aqui tá, né? Sim, bariba. Bariba, já não é que. Kau kita kan sen, kau kespantam ni sih, Janaika spantum pueblo.